Wat heeft het eigenlijk allemaal persoonlijk met je gedaan, het bureau Maastricht? Ja, het programma zelf viel me mee eigenlijk. Maar ja, wat daarna allemaal gebeurt, ja, dat doet wel veel met je. Ja. Dus ik merkte op het begin dat ik heel lastig mee omging. Veel berichten, constante drang om ook te gaan kijken daarna. Ja, uiteindelijk leer je daar een beetje mee doseren en een beetje filteren en werd wat rustiger. Maar op het begin had ik echt het gevoel van, ik heb 0,0 rust. Maar wel, ja, wat ik zeg, wel leuk. Zijn er ook dingen waar je denkt van ja, dat ga ik nu anders doen, nadat ik mezelf nog een keer gezien heb? Kijk, het is lastig, hè, want niet alles wordt zo weergegeven op beeld als hoe het daadwerkelijk was. Er wordt natuurlijk in geknipt en geplakt. Taai en ik zijn echt wel relaxe agenten die je tegen kan komen. En er zijn momenten inderdaad waar nu commentaar op is geweest. Ook daar, soms moet je bepaalde dingen doen. Ik vind het gewoon belangrijk dat de burger weet dat je de politie niet moet beledigen. En bij onze video, ja, je zei 5 november ga ik vertellen of ik wel of geen single ben. Nou, je was nog single. We zijn nu een dikke maand verder. Is daar nog iets in veranderd? Ja, er zijn wel wat dingetjes veranderd. Oh! Er zijn wel wat dingetjes veranderd. Ik ben aan het daten met iemand. Oké. En ja, dat gaat gewoon goed. Ik heb het gezellig. Oké. Dus ja, wie weet wat de toekomst brengt. En komt dat mede door bureau Maastricht? Of? Nee, dat niet. Dat niet. Ik ken haar al een tijd daarvoor. Dus ja, het is wel, niet dat zij is gekomen door het programma. Nee.